belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gezaghebber van Bonaire, Edison Reina, heeft vanochtend een persconferentie gegeven. Daarin gaf hij aan dat hij goed nieuws heeft. Bonaire heeft al lange tijd een stabiel laag aantal actieve gevallen. En dat houdt in dat het eiland overgaat naar risico 2. Die geldt van 27 mei, vandaag dus, tot 24 juni. En dat houdt onder meer in dat vanaf vandaag mensen tot maximaal 25 personen samen kunnen komen, thuis en op het strand. Dat restaurants, casino's, bioscopen en dergelijke op normale capaciteit kunnen draaien. Er moet nog wel steeds 1,5 meter afstand gehouden worden, aldus Reina. De partij PNP staat achter Ramon Chong als nieuwe minister van Economische Zaken. Dat heeft de partij gisteren laten weten in een officiële persverklaring die is ondertekend door leider Roetmilda Larmoni Cecilia. Chong is voorzitter van de partij en is voorgedragen als minister. Oud-werknemers van CBA Television brachten deze week een persverklaring naar buiten waarin ze Chong niet integer noemden. Hij zou een belastingsschuld hebben opgebouwd en de werknemers van het voormalige televisiestation niet volledig hebben betaald, waardoor sommigen in de financiële problemen zijn gekomen. De PNP laat echter weten vertrouwen in Chong te hebben en in hem een minister te zien die de economie van het eiland weer op gang kan krijgen. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração que me meio de mundo. Se a botar coração, não tem importância, botar ela blow. A botar coração, botar-me em um lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor coração. Verschillende Nederlandse politieke partijen hebben met verbazing gereageerd op het besluit van staatssecretaris Raymond Knops om voorlopig geen extra coronasteun aan Sint Maarten uit te betalen. De demissionair staatssecretaris houdt de steun in omdat het wanbestuur bij de luchthaven op het eiland volgens hem nog steeds niet is opgelost. Onder meer de ChristenUnie en de PvdA vragen zich af of dit wel legitiem is. Don Seder van de ChristenUnie benadrukt dat de ministerraad al akkoord was gegaan met het steunpakket. Hij vindt dat de Nederlandse overheid zich dan ook aan de afspraken moet houden en het geld aan Sint Maarten moet lenen. Minister-president Sylvia Jacobs van Sint Maarten is deze week in Nederland aangekomen om te proberen dat de lening van 38 miljoen NAF daadwerkelijk wordt overgemaakt. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Zita Jezus Liitu neemt, net als de rest van het kabinet Ruggenaat, binnenkort afscheid van haar positie. In een interview met Valeska Diaz van de Extra blikt ze terug op haar periode. Daarbij noemt ze de oprichting van het grond- en vastgoedbedrijf een belangrijke pijler van haar beleid. Op die manier kan Curaçao volgens haar eindelijk een vuist maken tegen illegaal bouwen op het eiland. En dat is volgens Zita Jezus Liitu hard nodig. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De Extra meldt vandaag dat er vanaf vrijdag producten kunnen worden verkocht die opgeslagen liggen in de tanks van de raffinaderij. Maar omdat Refineria di Curaçao beslag heeft gelegd op alle producten, is dat misschien niet mogelijk. Vandaag vindt er een kort geding plaats en wordt duidelijk of de verkoop daadwerkelijk plaats kan vinden.
Minister Zita Jezilietu is gisteren met een delegatie van de ministerraad en enkele parlementariërs een kijkje gaan nemen bij de laatste fase van de verbouwing van de parken die Palu di Mangel, dat ligt bij Rif. Dit mangrovenpark wordt grondig verbouwd en is bijna klaar. De minister is trots op wat er is bereikt in het nieuwe park. Een opmerkelijk incident gisteren op de Krakasbaiweg. Een man kreeg eenzijdig een ongeluk en kwam met zijn auto in de Mondi terecht. De auto kon niet meer wegrijden en daarop koos de man ervoor om dan maar verder te lopen. Volgens omstanders was het ongeluk te wijten aan de hoge snelheid waarmee de man reed. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.